De NAM-boring naar aardgas tussen Hantum en Dokkum is beëindigd en het resultaat is negatief. Op de ruim 3000 meter diepte gelegen lagen, die het doel van deze boring vormden, bleken niet gas, maar waterhoudend te zijn. Een teleurstellend resultaat, dat echter veel vaker voorkomt dan het aantreffen van een gasvoerende laag, zo zegt men bij de NAM. Het seismisch onderzoek, op grond waarvan men besluit tot een boring, wipt niet meer aan dan een gewelfde structuur, die ook hier is gevonden. Een boring kan alleen uitmaken of zo'n structuur ook gas of olie bevat en dat is dus hier niet het geval. Men wil nu nog een paar honderd meter hoger gelegen lagen onderzoeken, maar heeft daarvan geen hoge verwachtingen. In 1975 heeft de NAM besloten een exploratieboring naar gas en of aardolie te doen in de weilanden van de Gebroeders de Hoop te Hiaure. De locatie was gelegen tussen Tilsjeboren en Hiaure. In augustus 1975 is gestart met de boorwerkzaamheden die gingen tot een diepte van 3000 meter. De werkzaamheden hebben een paar maanden geduurd. Omdat de boring weinig resultaat heeft opgeleverd, is de boorlocatie opgeheven.